Ja, ja, daar zijn we weer. Dus een hele, hele goede middag. En welkom weer bij deze gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Het is vandaag zaterdag 14 september en we leven om 1:05. De klok is 5 minuten achter. Maakt niet uit. Hij doet het. Ja, zo simpel. Ik moet hem gewoon weer eventjes 5 minuten naar voren zetten. Ja, ik krijg het niet echt specifiek voor elkaar om gelijk te laten lopen. Maar ja, ik ben geen klokkenmaker of wat dan ook, dus ja. Hij doet het toch zo simpel. En als ik hem één keer in de zoveel tijd eens keer gelijk moet zitten, maakt ook niet uit. Maar in ieder geval, het zonnetje schijnt. De lucht is blauw met bewolking. Ja, dus... En het is, daar zegt ze 16, maar ik heb gevraagd, het is 17, zei ze net. Er staat 16 op het scherm. Computer hek niet aan. Gaan we kijken, de telefoon zegt 17 ook. Dus ja, dat dus. En we gaan de meisjes even uitlaten. En daarna pak ik de scootmobiel en dan gaan we de hort op en jullie gaan mee. En ik had jullie vannacht vergeten een lader te zetten. Dus jullie stonden nou net aan de lader. Jullie gaan er weer aan. Terwijl ik toch de dames uitgelaten. En als ik terugkom, neem ik toch eerst wel even een bakje koffie. Dus zo lang laat ik jullie er even nog aan staan. En daarna gaan we de hort op. Want het is Nationale Monumentendag. Als ik met de hond ga lopen, kijk ik of dat ene gebouw. Dat ene gebouw, niet enige gebouw, maar die ene gebouw ook eraan meedoet. En dan hoop ik toch dat ik daar een soort met van interview kan krijgen. Als ik er al filmen mag. Ja, want er wonen daar zover ik weet toch ook mensen, ja. En breek me de bek, meneer Hoppie, je gaat er liever niet mee om dan wel. Het is een apart volkje. Ja. En daar woon ik dus vlakbij. En dat zijn is de vrijmetselaars. Ja. Dus we gaan het gewoon proberen. Nee, heb je. Ja, kan je krijgen. En dan heb ik toch wel weer een mooi iets voor in de vlog, dacht ik zo. Ja, en anders gaan we al ergens anders nog op zoek. Ja, toch? Ja. Dus. Maar het komt helemaal goed, lieve vrienden. Ik hou gewoon vol goede moed. En is die al wel open, ga ik daar even lopen naartoe. Want ik weet niet of ik met mijn moeder naar binnen kan. Dat kan ik straks al bekijken. Maar het is maar een klein stukje, weet je. En dan loop ik weer terug en dan pak ik de booster. Dus nou, dan kijk ik ook nog weer naar de wc even of zo. En dan zien we wel weer. Maar voor nu zeg ik, lieve vrienden, geniet van alles met wat jullie doen. Want jullie zullen ook wel een Nationale Monumentendag hebben. Want het is door het hele land. Het is niet alleen nog hier. Maar overal. Over het hele land. Ja. Buitenland weet ik niet, want daar woon ik niet. Maar in ons land is het over het hele land. Ja. Dus ik zou zeggen, geniet ervan. Maar geniet ook een beetje met ons mee. Tot later. Zeg het met bloemen. Kijk, ja, dat vind ik ook mooi, tatoeages. Alle vertrekken mogen we daar binnenkomen? Ja,
Mogen we nou, mag ik in alle vertrekken komen? Bijna alle. Bijna alles. Bijna alles. Hè? Waar niet? Niet waar privé op staat. Niet in het toilet. Maar ik ken uw filmpjes toevallig. Ik heb uw filmpjes wel eens gezien. Ja. Dat kan. Dat mag. Ja, ja. Dat want die woont hier achter, denk ik, hè? Ja, klopt. Ja, ja. Ik ben met mijn booster hier ook. Dus. Ja, leuk. Ik heb net met mijn meisjes gelopen, dus ja. Ja, nou, dan kan je het eens een keer van binnen bekijken. Want dat, ja. Dat heeft u nog niet gezien, denk ik. Nee, klopt. Nog nooit van mijn leven. Dus het is een mooi item gelijk voor de volgers van mij. Ja, nou, zo is het. Dus zo raar zijn we niet, hoor. We zijn ongeveer over 14 dagen staat hij ongeveer op YouTube. Oh, nou, ik komt ik, u maar. Ik volg het af en toe wel even. Wie zegt dat raar? Wie zegt dat jullie zijn raar? Ja, oh, ja, dat heb je wel eens vaker. Ik film enkel die twee heren, dus kom er langs. Oh, nee, want ik ben een YouTube-star. Je komt dan op YouTube. Oh nee. Hey, kijk eens. Dat is Robby. Ja, ja. Vromig, de pemig. Ja, ja. Ik heb een groot. Ik wil gewoon zeggen. Kleine kinderen worden groot. De pemig. Ja, ja. Dat, dus ik mag hier naar binnen. Ja, natuurlijk. Moet ik wat doen voor jullie? Geen geheim. Ja, nee. Geen geheim, zeg maar. Ja. Nou ja, de tafel is netjes. Oh, dat ken ik niet eens lezen, dat is zo pieterig klein. Oh, mag ik zitten? Ja, wilt u een kopje koffie of lekker, een koffie. Helemaal zwart graag. Helemaal zwart? Ja, ik drink zwart. Daarom ben ik ook een zwartkijkster. Nou ja, we zitten hier al. Dit is vrijmetselaarkwartier, zeg ik dat goed? Vrijmetselaarsloge. Loge, en wat houdt dat in? Verbeter de wereld, begin bij jezelf. Mm-hmm. Lekker. Ja, maar het lordje. Lodge? Ja. Lord is een heer, dacht ik, een man. Nee, maar lodge is een werkplaats. Oké. Okay. Het schilderijtje. Ja. Dat geeft een beetje weer wat wij doen. Ja. We zeggen dat we geboren worden als een ruwe steen. Ja. En als je die op elkaar wil stapelen, dan moet je ze natuurlijk een beetje vierkant maken. Ja. Dat klopt. En wij werken dus als vrijmetselaar aan die ruwe steen, aan jezelf, om de scherpe kantjes eraf te halen, zodat je een vierkante steen overhoudt en die vierkante steen kun je op elkaar stapelen. En dat symboliseert eigenlijk de maatschappij. Ach zo. Dus wij werken aan, door aan jezelf te werken, probeer je een betere maatschappij te creëren. Te creëren, ja. En dat doe je door niet met elkaar in conflict te gaan, maar eigenlijk altijd proberen in harmonie. Te praten. Ja, en dus, dat doe ik dus ook. Ik dus praat. Niet in discussie gaan, maar altijd zoeken naar de overeenstemming, wat mensen met elkaar verbindt. En we proberen elkaar dus ook niet te overtuigen. Maar dat wil niet zeggen dat je het altijd met elkaar eens bent. Nee, maar dat je kan ook van mening verschillen. Je hebt je eigen mening. Precies. En probeer die te respecteren. Ja. En als je verschil van mening hebt, kan je daar natuurlijk prima over praten. Zonder elkaar. Ja, klopt helemaal. In agressieve toestanden te vervallen. Ja. Oh, dat is Frans. Ik neem af en toe even een hapje. Gaat u gewoon. Gaat u gewoon. Die past hier niet meer, hoor. Nee, dat had hij al gezegd. Ja. Dus jij, en jij kent mij? Ja, ik heb wel eens wat filmpjes gezien. Dus iets met poezenbende of zo heet het. Of de poezentoestand, toch? Ja, met mijn poezenbeestje, met mijn poezenkind. Ja, die is oud al en die wil ik niet meer naar buiten hebben. Want de ene keer kan hij wel over de schutting springen en de andere keer niet. Dus ik heb hem liever binnen. Ja. Zo simpel. Ja, ik heb hem nog liever langer bij me dan als je op straat belandt. Want meneer, die ging
weer terug aan volop vraag leggen. En de auto bleef dan blijven staan. En toeteren, maar dan blijven weggen. Ja. Ja. Dus ja, dat wil ik niet hebben. Je wil je katten niet kwijt. Nee, echt niet. Ik heb ook katten, maar die... Nee, en dan met twee meiden, hè, waar ik net mee langs liep nog. Oh ja, die heb ik niet gezien. 200. Oh, ja, die loopt heel altijd voorbij. Ja, die loopt altijd voorbij. Ja, die loopt ja. Het is mijn vast loopje even en het is precies 1 kilometer. Oh. Maar het is ook de cijfer 1 wat ik loop. Oh, oké. Okay. Ja, want ik... Symbolisch. Nou, nee. Ik heb mijn loopapp altijd aan. Ja? En dat is echt zo'n cijfer 1. Enkel, hij heeft ook een stokje naar de huis toe. Oké. Okay. Dus voor het ja. Ja. Wel leuk. Ja. Had jij nog wat te vertellen? Nou ja, ik zal iets vertellen. Ja. Ja, ik kan vertellen wat je wil eigenlijk. Ja. Nou ja. Misschien heb je wel hele belangrijke vragen. Ik heb totaal geen vragen. Ik heb enkel gehoord een apart volkje. Dat niet naartoe gaat. Ja, ja, voor je kijkers maar, doe je alles. Maar er is altijd. Je moet altijd bedenken van. Klopt dat allemaal? Ja. Zijn de gedachten? Wat had vroeger om jullie bekend stond? Vroeger. Vroegere tijden. Ja, vroeger was het natuurlijk een beetje een elite club was het vroeger. Ja. Maar dat is al. Maar wat al... gedaan werd? Rituelen. Nou, er worden wel ritualen worden er gedaan, natuurlijk. Maar niet maar, op die manier meer wel? Nou, dat je op die manier... Ik denk dat je me begrijpt. Ja, ik snap welke kant, maar het is maar net... wat denkt u dan, wat er vroeger gedaan wordt? Satanische... Nee, absoluut niet. Dat is vroeger dus wel gedaan. Nee, ook niet. Nee. Ik weet niet waar dat vandaan komt, maar weet je wat het is? Vroeger was het zo. Vroeger had je de diverse kerken, katholieke geloof, christelijk geloof. En men wilde toen de tijd eigenlijk niet dat je ook lid was van de vrijmetselarij. En waarom? Omdat wij vrijdenkers zijn. Dus wij nemen niet alles zomaar aan als waarheid. Nee. Dus wij kijken alles. Wij kijken alles van allerlei kanten. Ik het allemaal uit. Precies. Ik kijk de grond, ik kijk dingen. Van, klopt het verhaal wel wat ik doorkrijg? Nou, binnen de kerk is er natuurlijk maar één waarheid. Dus er is God en alles is Gods wil. Ik geloof dus in God, want ik ben baptist. Ja. Maar vanwege mijn lichaam kan ik niet meer ultra vroeg mijn bed uit en naar de kerk toe gaan of wat dan ook. Dat wil mijn lichaam niet. Nee. Daar wel, maar ik ken het ook op YouTube volgen. Dus ik zit niet meer thuis te volgen dan dat ik eruit moet of wat dan ook. Ja. Ik zit met die meiden, die moet ik uitlaten als ik eruit ben. Weet je, nou, dat gaat het mij allemaal eerst voor en dan ik zelf en dan de rest. Maar dan weet je dus dat er in de kerk wordt gepredikt. Ja. En wat er gepredikt wordt, is dan de waarheid. Ja. Dat vindt men. Vindt men, dat ja. is wat jou... Wat, nou, er zijn heel veel mensen die kunnen dat... Ik zeg op mijn beurt, de Bijbel was vroeger in Hebreeuws. Maar dat konden we niet allemaal lezen. Ik mocht niet. Ik ken ook geen Engels. Ik ken maar één taal en dat is mijn moedertaal en een Nederlands. Vroeger kon niemand lezen, behalve de elite, zeg maar. Ja, maar in ieder geval, die Bijbel is zo vaak herschreven. De taal veranderen, dit mag niet meer, dat mag niet, straks mag het van die achterlijke bluis in de laag. Het wordt je moeder niet meer, dus het wordt geschrapt en dan voor, noem maar op. Helemaal eens. Ja, ja. Dus die Bijbel wordt maar steeds herschreven. Dus wat is er nog van dat is fout. Ja. Daar gaan we echt van doen. Ja. Okay. Maar daarom geloof ik wel dat het God is. Zeker. Ja. Kijk, en als je daar steun aan hebt, ik geloof in een energievorm. Ja. Ja, we hebben ook mensen die geloven wel voor ja, maar in God. Ik heb meerdere dingen. Ik geloof in God, maar ja, leuk. Kijk, naar mijzelf. Ja. Ik ken hem niet helemaal, anders heb ik het er straks voor, maar je ziet dat al.
Ja. Een hek met de kat van mijn poezelbeestje kleurtje, hè? Ja. Maar wat vindt u er dan van wat men dan over heksen zegt? Met kaarten. Ja. En een pentagram. Dat is ook achtergehaald wat met een hek. Wat je vroeger gedaan hebt. Ja, met op de brandstapel. Ja, maar dat is allemaal achtergehaald. Maar het is nu anders. Je hebt goede mensen, je hebt kwade mensen. Je hebt goede mensen, slechte mensen. Juist. Ja. Ik kan ook niet met de tuin omgaan, want ik heb geen groene vinger. Dat had mijn man bij, die is nou daar. Geen moeilijk zeggen, kom jij naar beneden? Dat zou makkelijk zijn. Dat gaat op de muur. Dus ik wil die tuin weglaten halen. Lekker betegelen. Ja. Lekker betegelen, lekker dicht. Ja. En nou, die terrasgroot. Ja, ik heb heel weinig hulp, want het is nog niet klaar. De randen moeten nog. Want dat kleine hondje van mij, die mag graag graven. Zodanig dat die onder de schutting door zou kunnen gaan. Oh. Nee, dat wil je niet. Nee. Dus die randen bij mij moeten allemaal ook nog dicht. Ja, er is niemand die weet hoe je een tegel moet plaatsen. Nee, als je vierkant tegel hebt, een stuk terras. Nou, vroeger deed mijn vader, deed zoals mijn man. Met mijn haan en mijn meid. Ja hoor. Maar dat schijnt dus tegenwoordig niet meer te kunnen. Nee, een beetje zoeken. Je moet dus een tegelsnijder hebben. Ja. Ja, hoe dan? Dat kost lood, man. Ja, ja. Ja. Ja, dat is tegenwoordig zo. Maar in ieder geval heel erg bedankt tot zover met jouw gesprek ook. Graag gedaan. En we zien elkaar wel weer, denk ik. Vast en zeker. Je ziet er sowieso hier al langs. Dagelijks voorbij lopen. Niet dat we hier dagelijks zijn, maar... Ik loop dagelijks langs. Ja. Ja. Ja, 3 tot 4 keer per dag. Leg eraan wat mijn lijf wil. Ja. Ook lekker daar heb ik mee te maken. Ja. Ja, daarom. Nou, hartstikke bedankt. Graag gedaan. Zo. Nou, ik heb even de camera overgenomen van Corine. Dat is, omdat ze zelf niet zo goed de been is, heb ik even aangeboden om even een filmpje te maken. Dit is even onze bibliotheek. Daar ben ik in de spiegel. Ja. Er hangen hier wat kunstvoorwerpen die, en heb je er ook nog grote die vandaag zijn tentoongesteld door de Open Monumentendag bestuur. Die in het hoofdbestuur zit. Maar die is niet meer dat vinden dat ik als ouderwets. Zo. Ja, dat was de bibliotheek. Nee, nee. Oh, we gaan wat door. Is niet de burgemeester. Dat is ooit een vrijmetselaar die werd vervolgd door de Duitsers in de Tweede Wereldoorlog. Die heeft het helaas niet overleefd. Dat is onze bestuurskamer, waar ook weer wat kunst is neergezet. Heeft niets met de vrijmetselarij te maken, maar voor vandaag. En voor vandaag hebben we bij uitzondering muziek. Zo geheim is het allemaal niet. Het is allemaal open. Er is niks inks aan, gelukkig. Anders was ik ook geen vrijmetselaar geworden, natuurlijk. Want, maar we zijn geen rare mensen. Dus... Nou, ik geef de camera weer terug aan Corine. En even kijken wat ze ervan gaat maken. Ja, tot ziens. Ja, en dan zitten we in een andere kerk. En daar staan schilderijen. Dat is een baby.
Maar wat het verder moet voorstellen, Joost mag het weten. Misschien nog in de baarmoeder. Nee, want hij heeft kleertjes aan. Nou, ik weet niet. Kijk, daar ook weer. Had ik bijna tegen de tafel gezeten met die mooie bloemen erop. Dat moet maar niet, hè? Nee. Het is ook zijde. Net zoals wat ik heb. Mooie zonnebloemen. Ja. En ik zie nog een mama met een babytje. Huis Duin, laat me zeggen. Vlindertjes met een bloemetje. Oh, kijk dan. En kijk eens, mooi. Mooie pijpen, straks ook iets beter. Daar een streepje, ik zie daar, maar dat er gaat weer niks in. Hè. Nee, mijn excuus, maar. Dit moet zeker tulpen voorstellen of zoiets. Bloemenvaart, in het was een lood, ja. Okay. Je moet er wel van houden, voor sucks. Sommige dingen wel en sommige dingen niet. Ja, ja. En dat zijn vruchten van binnen. Wat zeg je, hè?
Ik ben nu aan het volgen, mevrouw. Oh. Aan het vloggen. Oh, wat ik, je ook kan me volgen op YouTube. Oh, wat leuk. Nou, je bent zelf ook op kunstwerk, zo te zien. Dank je. Ik ben Corina met IE, dus C-O-R-I-E-N-A en de B gevoerd. Op YouTube. Dus Corina met IE, hè? Ja, de ouderwetse manier geschreven. Ja, en dan moet ik even draaien. We hebben hier ook een podium in plaats van een preekstoel. Preekstoelen zijn er niet meer. Nee. We hebben overal tegenwoordig podiums. Kijk, dat doet me weer denken aan Marianne. Die kan dat ook. Het stille leven. Die is al verkocht. Hartjes. Ja. Beauty out of scarce, weet ik veel. Ik ben vies, beschadigd en vervuild. Gooi mij maar weg. Ik ben niet meer wat je van mij verwacht. Alle liefde is uitgedoofd, weggeroofd. Want wat ben ik nog waard? Er is iemand die je ziet en om je huilt. Die gooit jou niet weg. Die houdt je vast en fluistert zacht. Ik hou zoveel van jou. Net zolang totdat je het gelooft. Dan groeit een schoonheid uit je pijn. En ben je waardevoller dan ooit. Ja, ja, heel mooi. Een heel mooi gedicht. Uit het hart geschreven. Ik ga daar niet dicht naartoe rijden, ik zoom even in. Zeg het met bloemen. Oh ja, hier ook nog bloemetjes. Aan mijn kant. Ook bloemetjes. Bloemetjes, bloemetjes, bloemetjes. Bloemetjes, bloemetjes, bloemetjes. Zwangere mama. Er staan op de tereren, geloof ik, ja. En die is lekker aan het wisselen. Oh, kijk, 7 jaar later. Dat is uit dat buikje gekomen. Leuk, hè? Ja, leuk, leuk, leuk. Maar ik wil zometeen even die orgelpijp eventjes op de film nemen. Oh ja. Dat vind ik ook mooi. Ja, je moet ze eigenlijk horen, maar je hebt de organisatie niet. Ja, maar dat hindert niet, want ik mag, dat is te veel voor YouTube, hè.
Oh. Ik ben een YouTubester. Oh ja. Ja, die is een professionele vlogcamera. Ja, oké, prachtig. Nee. Oh, je met geluid? Ja. Enkel, als de muziek ergens is, mag het wel even filmen, maar dat is zoveel. Ja, dat is seconden, en dan moet ik andere geluiden bij onderzetten en het wordt al lekker vol. Dus ik doe dat wel eerst, daar niet van. Zoals in de stad, dan wil dat ook wel eens wezen, maar... Ja. Leuk. Ik ben net ook ergens geweest, nou dan kom ik liever niet dan wel, maar oké. Soms moet je ergens kennis van nemen. Ja, maar je doet alles voor je volgers. Ik zelf ben baptist. Ik kom er enkel niet meer vanwege mijn lichaam. Ik kan dat niet meer aan om morgen vroeg dat op te brengen. Ik heb ook nog twee honden, die gaan bij mij altijd voor. Dan ik zelf en dan de rest. Zelf wegcijferen? Ja, heb ik altijd al gedaan, wat dat er gaat. Je honden gaan ervoor, dat zijn je kinderen. Nou ja, als je ze hebt, moet je goed voor ze zorgen. Daarom, dat doe je voor je kinderen ook. Zeker weten. Ja. Maar ja, dat vind ik ook wel leuk. Eerst is je zwanger en 7 jaar later heb je dat. Ja, zo werkt het. Ja. Maar ja, ik wil eventjes er tegenover staan, hè. Ja. Ik doe jullie even dicht. Nou, de orgelist is er niet, is ons al medegedeeld. Dus ja, jammer dan, maar dat vind ik ook helemaal niet erg. Maar hij is wel beautiful. Ja, hij is beautiful. Ik zit helaas met een buitje ervoor. Zien jullie dat? Even die buis weer gaan rijden. Hij is mooi hoor. Ja, nou dat wou ik jullie ook even laten zien. Zo simpel. Nou, tot later weer. Ja, lieve vrienden, we zijn op Cape Holland, mijn achtertuintje. Ja, ja. En het is dat huis. Vrij toegankelijk open. Dus dat wordt helemaal gezellig en leuk. We gaan even bewonderen hoe dit nou uitziet. Want we zijn hier nog nooit eerder binnen geweest. Omdat we er eigenlijk op tegen waren. Hè? Ik mag naar binnen, wordt er gezegd. Ja, natuurlijk mag u naar binnen. Ja, ik ben voorzichtig. Nou ja, en dan kunt u wel... Wat kerk is dit? Dit is de Petrus en Pauluskerk. Oké. Okay. Een katholieke kerk. Katholiek. Rooms-katholieke kerk zelfs. Mijn man was ook Rooms-katholiek. Oh ja, oh, kijk eens aan. Was, hè? Was, ja. Is hij overleden? Ja, helaas wel. Ja, ja. En hoorde hij ook bij deze kerk? Of hoorde hij bij de Olvo-kerk? Nou, niet hier in Den Helder. Oh, hij kwam uit Brabant. Oh ja, dat is een ander verhaal. Ja, er waren een hoop mensen katholiek. Bijna iedereen. Ik ben zelf ben ik baptist. Baptist, ook ergens aan. Ja. En dus. Kunt u er een beetje bij zo? Gaat u lopen? Nou, dat wil mijn lichaam momenteel niet. Nee, nee. Nou ja, dit is, maar u kunt er doorheen wel hoor. Ja. Ja, hier was ik even ruimte. Best om daar te beginnen, denk ik. Hè. Daar is het een beetje het begin. Ja. En dan lopen we zo rond, tenminste heb ik begrepen. Nou, ik rijd tegen de richting er dan in.
U begint bij het heden. En het gaat terug naar het verleden. Juist. Nou ja, maar ik leef in het heden. Dus ja, dan ja, gaan we nou terug ja, naar ik, het ik, verleden. Ik ken u al het goede. Ja. Ja. Ga rustig. Ik zal me even langzamer zetten. Nou ja, de kapstok van nu. En beelden vind ik altijd al mooi. Ja. Nou ja. Van het heden naar het verleden. Ja. Als we er maar door kunnen, hè. Ja. Kijk, daar maak je kunst van voor. Allemaal foto's, als dat van nu is. Oh nee, ja, we hebben van het verleden en het heden. Ja, dus dit is vroeger. Ja, dat dus. Maar ja, wij waren niet bij deze kerk. Nee, mijn mama was bij het Lichterzeil, vroeger, heel vroeger. Ik ben nog onder de vlag doorgegaan, want dat was bij het Lichterzeil zo. Dat helemaal. Dat is natuurlijk ook mooi om te zien. Kijk, nog ouderwets, hè, nonnetje. Dat vind ik leuk. Ja, ik heb op school nog een non als leerkracht gehad, maar ze had geen nonnenkleding aan, maar dat was toen al niet meer zo. Het was gewoon een lekkere spijkerbroekje, trui of blouse of wat dan ook. Ja, soms had ze haar hoofddoek nog wel eens om, maar ook vaak niet. Ja, de biechten, hè. De biecht. Ook voor de kindertjes biechten. Kijk, wat leuk. Mooi hoor. Ik ken dit nou niet. Geweldig. Stoelen denken. Kijk, hier staan stoelen opgesteld. Vlak voor mij. Ja. Dus. En ze hebben hier ook een soort met podium met ja, zeg maar twee priktafels. Ik weet niet hoe ik het anders moet benoemen. Ik denk dat het er mee heeft te maken wat voor een dienst het is. Dat dus. Waar ik rij.
ik moet een boogje om, maar ik moet ook nou eerst naar mijn stoel. Kijk, de nieuwe klok. Kijk, een scheepsklok uit een schip. En een been. Tijd is tijd op school bepaald, ja. Het is passen en meten, hè. En met passen en meten gaat de meeste tijd vergeten. De mooie platen, zeg, van vroeger. Ja, echt wel. Van school, hè. De wonderbare visvangst. Het is op het meer van Galilea. Wat staat er? Dat is op het meer van Galilea. Oké. En daarboven. De kaart. Ja, ik moest even draaien. Ja, ik begrijp het. Ik volg het film, hè? Komt op YouTube. De middelste. Ja? Dat is de Dode Zee. Dat is dit. Meer van Galilea. Oké. Capernaum. Dat kan ik toch niet onthouden. Zegt u? Ja, dat kan ik toch allemaal niet onthouden. Nee, nou ja. Dat kan gebeuren. Eén oor in, ander oor uit. Dat kan het toch? Het ene onthoud ik wel, het andere. Precies, heb je mooie ring om. Prachtig. Oh, daar nog 10 hè dan, hè? Nee, zo. Meer hè? Zijn ringen. Ja, oké, okay. Ja, maar ja, inderdaad, ik zie het. Zo mooi dubbel. Mijn pink hier, hoor, hekker 4 om. Ja. Daar om 3, 2, 1 en daar weer 3. Kijk eens aan. Ja? Om mijn duim hier, hoor, hek de trouwring van mijn man om. Dus dan zitten er ook 3. Oh, dat is ook zilver? Nee, dat is goud. Ja, dat bedoel ik, maar ik zie het niet goed. Oh ja, ik zie het. Ja, die. Die ja. Is goud. Ja. En mijn eigen trouwring is goud. Want mijn man die is daar, dus ja. Daarom heb ik zijn ring op. Die is het dak aan het repareren. Nee, was dat maar waar. Dan was hij er nog geweest, weet je. Ik maak maar een grapje. Ja. Maar hij is mooi. Mooi, hè? Ja. En wat is dat voor een ding? Ja, wat is dat voor een apparaat? Er zit een slot op. Inderdaad, dat zou ik ook niet weten. Dat moet u aan de... Ik weet niet, geen... Tik, tik, zit er ook iemand in? Misschien doe ik wel iets wat helemaal niet mag. Ik heb een keer op altaar gelopen. Dat mag heel niet, hè? Op wat? Ik heb op het altaar gelopen. Op het altaar? Dat, ja. Waarom niet? Nee, dat mag niet. Van wie niet? Nou, hoe moet ik zeggen, van wie? Dat zijn de regels van de kerk, van de paus, zeg maar. Met een open dag moet alles mogen. Ja. Ja, met een open dag. Maar ik werd teruggeroepen, hoor. Nou, dat vind ik een beetje bizar. Ja, oké. Okay. Ik heb er geen stennis om gemaakt. Ja, Jezus stilt de storm. Dat is dezelfde meer. Ja, dat klopt. Maar ja, we gaan even een stukje weer verder. Ja. En een fijne dag. Dan gaan we hier tussendoor, tussen de piano en de stoeltjes. Ja, de windwijzer. De windwijzer. Enkele zusters hier. Ja. Ik zie hier ook heel duidelijk dat ik een hele imposante. Zo, gaat het goed met de film? Ja hoor, het gaat uitstekend. Wat is zwaar hoor nu? Ja. Vroeg ook wat dat voor een iets is. Wat is dit? Ja, wat op slot kan. Dat is het tabernakel. Ga ik u direct even... Tabernakel, ja, oké. Okay. Ja. Kijk Jan, hier zie je dus die broeders van de Oude Bos. Ja. Halverwege de jaren 50, dus vlak voor jouw intrede in de Jozefschool. In de Jozefschool. Heel wat. Nee. En dit dus, al die pupillen van Ulo, van Lagerschool en van Internaat, waar we in de boek. Ik moet even goed zitten. Ja, dat heb ik dan wel begrepen. Au, dat was een stoelleuning.
Oh ja, we gaan nu naar het verleden. Kijk, de watertoren. Zo zag hij er vroeger uit. Ja. Hé, hey, de vijfsprong, daar heb ik nog op school gezeten. De spinaziacademie. Ja. Ja, vroeger. De huisartsschool. De vijfsprong, ja precies. Ja, ik ken het woord uit. Oké, het woord hout is. Werk op zo'n naam. Oké. Ik ben aan het filmen. Ja. Ik ben een vlogger. Dat komt op YouTube. Aha. Was daar een God de Vader met lange baard. Zonnetje, je bent heerlijk, maar je schijnt precies in de lijst van de raam. Ja, vroeger heette het een helder helder. Ja, ken je dat? En toen zakte mijn bril af. Last van het zonnetje daar. Nou, dit is niet 1923 kan hoor. Daar lag ook nog wat, dat wil ik ook nog even. Ook weer naar achteren. Ik denk dat hier. Oh, sorry. Ik denk dat hier. Nee, mijn excuus. Ja, maar in ieder geval, we gaan niet sluiten, lieve vrienden, want we gaan weer naar buiten. En dat dus, en dan heb ik stuurmanskrachten voor nodig, dus twee handen. Tot straks maar weer. Ja, lieve vrienden, en toen zaten we binnen bij mijn liefdalige
snackbar. Ja. Dus de snackcounter, hè. Ja, daar zitten we. Maar nou binnen. Ja. Want het is buiten een beetje te koud. Vind ik. Maar wie ben ik? Ik zou zeggen proost. En mijn frikandelletje speciaal, die is onderweg. En nou wordt dat voorgesneden. Dus daar ben ik ook helemaal blij mee. En we gaan gewoon even genieten. En ik heb weer bij La Scala Donna wat gekocht. En dat heb ik hier. En ze heeft er een cadeautje bij gedaan. En dat gaan we thuis bekijken. En dan ben ik het ook wel zat. Ja, dan moet ik weer van alles en nog wat doen. Een doos van boven halen. Dan gaan we morgen weer met baby was goed vouwen bezig. Elkaar in. En ik moet een vlog in elkaar zetten. Dus ja, weer heel veel te doen. Met heel veel plezier. Maar ook een beetje pijn. Nou ja, een beetje veel, laat maar zeggen. Want ik heb een zwaardere medicatie even gehaald. Die wat zwaarder is. Maar oké, we gaan verder gewoon genieten van de verdere dag. En dat doen we met een lach. En ja, er zitten hier natuurlijk mensen, zitten hier ook lekker ook te genieten en te eten en te doen, et cetera. En er komt er nog weer eentje binnen. Dus ja, gewoon een gezellige boel. Dus ik zeg, lieve vrienden, geniet ze. En tot later. Ja, lieve vrienden, ik ben alweer geruime tijd thuis. Ja, ik heb een bak koffie op. Ik heb Karen geprobeerd te bellen, want ik had telefoon binnengekregen, maar ik wist niet van wie. Want er bleek wat ingesproken te zijn, maar dat was dus waarschijnlijk mislukt aan de andere kant. Dus ik had Karen teruggebeld, maar die nam niet op. Ik dacht, nou, dan is het Mary misschien. Dus ik heb Mary gebeld en die was thuis, tenminste niet in het nieuwe huis. Nou, daar heb ik net van opgehangen. Maar ik had dus wat gekocht, zei ik. Ja, bij Tiki. Bij mijn lieftallige vriendin. La Scala Donna. Ja. Zo heet haar winkel dan, hè? Ze heet zelfs Tiki. Ja. Hoppa. Even kraken. Ik kan er niks aan doen. Dat leg ik even hier neer. Zak die daar even. Hij is zo mooi. Hij is zo mooi. Vind ik tenminste. Maar wie ben ik? Ja, Corina. En ik ben gek. Ik ben een heks. Ja. Kan er niks aan doen. Maar het is wel zo. Ik moet hem eventjes schuddel. Nou, ik weet niet of jullie het zo kunnen zien. Hij is zo mooi, vind ik. Moet bloemetjes voorstellen, maar het zijn eerder in mijn ogen sterren. Het is helemaal geborduurd en al en alles met de hand. Zegt Tiki, ik niet weten. Ik zal hem ook even omdraaien. Hij is echt beauty. Beautiful. Ja, echt beautiful. Ik ben er wijs mee. En hij voelt zo heerlijk aan ook. Echt grandioos. Maar er zitten allerlei kleurtjes in. Oranje. Groen, blauw, geel. Zwart. Paars, rood. Bruinrood. Nou, ik heb een rode trui. Ik heb een rode shirt. Dus ja, dat dus. Nou, die ken ik toch. Met, als ik, met Halloween, als een heksenrok aan, met een trui of weet ik veel wat. Ja, ik zal even op achterkant gaan staan. Stoeltje even aan de kant, kant. Even hier. Hop. Zo. Nou, hoe mooi is dat? Hij is niet te lang.
ben je, hij is zo mooi. Echt super. Maar er was nog een vrouw in de winkel, die had hem niet gepast, maar ze had hem wel hebben, maar ze had niet genoeg geld bij haar. En toen heeft ze het over laten gaan, maar het was de laatste rok. Ja, Peking, het is winter, maar ik kan die vrouw ook nog. Ja, ik kan die vrouw ook nog. En dat is lachen. Zo is hij vlakbij. En ik loop ook met mijn meisjes dag in, dag uit, langs hun huis. Maar ik heb een cadeautje gekregen. En ze zegt een portemonneetje. En heeft ze de troep in gedaan om hem op te vullen. Zo, ook weer, uiteraard, met een olifantje. Maar ja, een portemonneetje. Een portemonneetje, wat denk je? Wat? Wat denk je, wat? Even kijken of dat wil wat ik in mijn hoofd heb. Maar dan weet ik niet of dat wil. Dat weet ik inderdaad niet of dat wil. Wat ik wil. Dat weet ik niet. Moet eens even zien of dat gaat lukken. Ja, dat moet gaan lukken. Mijn sleutels, die zat. Godje, dan moet het nog willen ook, hè? Dat zat hier aan vast. En het haakje. Ja, gaan we hem weer er even aandoen, dan kan jullie dat zien. Wat ik bedoel. Oh, laat hij weer los. Hop. Kijk, nu zit hij eraan vast, de sleutels. Dan haak ik hem daarvan los. En dan gaat het aan de sleutelring. Moet hij wel weer willen. Zo, dan is dat weer los. En even denken hoe ik dat nou wil. Ik kan hem daaraan doen. Hop, ga er even tussen. Ik ben gewoon even aan het proberen, ja? Even proberen. Jij gaat ook naar binnen. En ga jij door dat ritsdingetje heen. En dan trekken we het ritsdingetje gewoon dicht en dan hangt hij gewoon buiten boord. Maar dan heb ik een sleutelding. Ja, een sleutelgeval. Hop. Kijk. Hop. Hop. Ideaal. Ja, dat dus. Gewoon geweldig bedacht, al zeg ik het zelf. Allemaal papiertjes. Allemaal papiertjes. Weg. Maar ik ben er weer blij mee. Ja. Helemaal. Toppie. Dankjewel, Tiki. Ja. Van de winkel La Scaladonna. Ja. En willen jullie ook iets moois kopen? En door een lief iemand geholpen worden, kom je gewoon naar de Helder. Ja, het is een apart winkeltje met aparte, mooie, leuke, fijne kleding. Gewoon hartstikke leuk en geweldig. Ja, en ja, zij is ook geweldig. Ja, maar oké, ik ben ook bezig met computer schoon te maken. Dus daar ga ik ook mee verder. En zometeen even een hapje eten. En ik moet nog een vlog in elkaar zetten. Moet de meiden weer uitlaten. Ook die tijd breekt zo weer aan.
En dan zien we het wel weer verder. Maar ik wens jullie in ieder geval, als jullie nog niet hebben gegeten, smakelijk eten. Bon appétit. Heel wel gegeten. Mag het wel bekomen. En ik wens jullie allemaal een fijne, liefdevolle avond toe. En tot later. Doei doei. Hallo. Nee, geen aandacht voor vrouwtje? Oh, toch wel? Toch wel? Maar. Heb jij aandacht voor vrouwtje? Gaan we zo doen? Een beetje toe? Een beetje toe? Ja? Dan willen jullie nog een cookie. Voordat we naar boven gaan. Cookie? Cookie? Ha, cookie. Ja, cookie. Dus jullie willen cookie. Wil jij een cookie? Moet je bang gaan? Moet je bang gaan? Moet je bang gaan? Op de bank. Ja. Op de bank. Ja, op de bank. Ja. Lekker. Oei, oei, oei. Zo. Hé, dametjes van het goede leven. Dametjes van het goede leven. Ja, hé. Zeg maar ja. En mijn batterij is bijna leeg, dus ik wens jullie allemaal wel rusten, slaap lekker, met mooie dromen. En morgen weer gezond uit je bed zien te komen. En jullie weten het, God die houdt over ons allemaal de wacht. Daarom zeg ik graag tot aan de andere kant van de nacht. Doei!